you can be happy. Move the light. Take a deep breath. Relax. Barmhartige God, ik heb spijt over mijn zonden, omdat ik uw straffen heb verdiend, maar vooral omdat ik u, mijn grote weldoener en het hoogste goed, heb beledigd. Verbitterd dwaal ik door de gangen, ik wil mijzelf verhangen. Waarom ging mijn aanstaande er met een ander vandoor, denk ik, als ik zing in het nonnenkoor. Door mijn gelofte ben ik met u getrouwd, maar zelfs dat heb ik nu berouwd. Mijn temperamentvolle ziel splijt in tweeën, het hemelse boven en het aardse beneden. Heer, laat mijn ziel spirituele verlichting ontvangen, zodat ik mij niet hoef te verhangen. Heer, wees mij, Sœur Cécile, zondares, genadig. Onze Vader, die in de hemelen zijt, geheiligd zij uw naam. Uw koninkrijk komen, in de hemel als ook op aarde. Maar laat mij alstublieft in mijn waarde. Ik ben slechts aan u toegewijd om het keurslijf van het huwelijk te ontvluchten. Ik ben geen monogame meid. Daarom hoort u mij kreunen en zuchten. Ik hou van een Arabische hengst en andere aardse geneugden. Ook tijdens het boenen der vloeren zal ik uw nederige knieën aanbidden. Maar of ik haai raak van de boenwas of van u, dat laat ik in het midden. Wees gegroet Maria, vol van genade. De Heer is met u. Gij zijt de gezegende onder vrouwen. Ik neem u in vertrouwen. Heilige moeder, de wens van mijn moeder is vervuld. Ze heeft me het klooster ingeluld. Hoewel ik niet in u geloof en ook niets beloof, wil ik u mijn zwakte bekennen door mannen en een loof. Ik wil u mijn geheimen ontbloten, anders ga ik naar de kloten. Mannen en een bloof. Weet u wat ik het meeste mis, wat mijn grootste droomwens is? Mannen en een bloof. Mijn Heer en mijn God, ik kniel u voor u neder en dan bid u opperste majesteit.
Ik weet dat ik graag u voor optreed en ik bid u, laat me lief en geduldig zijn. Ook op kostschool heb ik nooit de aandacht gehad die ik verdiende. Ook mijn kuisheid kon ik niet bewaren. Vannacht heb ik wederom met je Cecile doorgebracht. Wilt u mijn zonde vergeven, dan zal ik de mensen veel vreugde laten beleven. Met mijn gezang tot hand door de kloostergang. Er is een hele onveranderd in de kerk. We zijn de laatste tijd veel soepelder geworden. En toch zijn er altijd strenge kloosterorden. Daar is nog rust, daar is de oude geest nog sterk. Als zijn we geen verzuurde bessen. Bij ons zit nog een klooster, de Carmelitesse. We zijn gericht op meditatie en mystiek. Zoals ik de laatst nog zei tegen mijn nietje Broekje. Die mij zo af en toe verleidt met een bezoekje. En zij zei, tref dat even tante Veronique. Neem nou eens gauw een aaltje van dit sigaretje. Want dat is veel mystieker dan een vroom gebedje. Ik vroeg het heus en spoedig nam ik trek na trek. En toen het op was, zei ik vroeg, dit is te gek. Roll another one. Just like the other one. You'll be hanging on tight. And I sure do like to hang. Haar nichtje vroeg je dure haar te sluis met ene kaart. Een pakje check en nog iets anders in de handen. Zij nam het aan, maar het was eigenlijk een schande. Want de roken was bij ons volstrekt niet toegestaan. Maar ook zij deed het toch tenslotte er ter ere, om nog wat vrezender te kunnen mediteren. En als zij stiekem wat gerookt had in haar zeil, dan had zij altijd heel verliefd visioenen. Al gaf zij 1 keer zus Cecile 2 dikke zoenen, want een klein beetje getroubleerd was zij soms wel. Zij was bij mij de avonds om het uit te spreken. Ik was net bezig om een stikje op te steken. Ik zei, zuster, rook eens mee het waterziel. En toen het op was, zei zuur Cecile, roll another one. Just like the other one. You'll be hanging on tight. And I sure do like to hang. Ze had al spoedig veel contact met zus Cecile. Ze rookte heimelijk heel wat sigaretten. En dat gebeurde op de morgen bij de netten. Dat het ineens met een vreemde lach weer overviel. Het werd steeds erger toen het eenmaal was begonnen. Wat wel wat opzien baarde bij de andere nonnen. En bij het verpozen 's middags in de kloosterhof kwam men een groepje zusters aan hen vragen wat toch de bron geweest was van hun welbehagen. Maar zij ontweken hen en waren kort van stof. Tot zij zich schaamden, want het was wel erg zelfzuchtig. De leer verbreiden leek en zeker zo godsvruchtig. Zij kozen Bertha, Antonia en Sophie. En na de laatste trek zeiden ze alle 3. Roll another one. Just like the other one. You'll be hanging on
other one. And you'll be hanging on tight. And I sure do like to hang. Everybody sing along this side. Roll on, just like the other one. You'll be hanging on tight, and I sure do like to hang. Vater over in het heen, door het nom op top, Gloria in excelsis Deo. In de naam van de Vader, de Zoon en de Heilige Geest. En in de naam van alle heiligen die in de hemel wonen. En in de naam van alle bisschoppen en onze paus Johannes Paulus. Doe ik hierbij de volgende declamatie. Wegen het zaadsoortgevend gedrag zullen uit de orde der communiteiten gecommuniceerd worden. Sir Cecile, Sir Cecile, Sir Veronique, Sir Veronique, Sir Bertha, Sir Bertha, Sir Sophie, Sir Sophie, en Sir Onanie. Sir Onanie. Zij zijn ontheven van hun huwelijkse verplichtingen ten aanzien van onze Vader en onze God die in de hemelen wonen. Pax Christi ex communum. Amen. Amen.
We zijn het klooster uitgezet, Veronique. Ik begreep er nog niks van. Ik stond nog in ballen met die vent. Was het vent of zo? Bertha, dat was Latijn. Oh, we hebben toch niets misdaan, alleen een beetje gezellig gerookt en zo. Nou, als ik die nuntjes nog eens tegenkom, hè, dan ruk ik die meid van zijn hoofd en verdrink hem in zijn eigen heilige water. Dames, meisjes, laten we onze penibele situatie nuchter bekijken. Nuchter? We hebben net een enorme joycon. Stil en luister. Het is kennelijk zo voorbeschikt dat wij het klooster uit moesten. Ik bedoel dat we vertrokken zijn. Dus nu wordt het gewoon tijd dat we onze eigen levensweg inslaan. Nou, ik vind het gewoon schandalig. Die priesters zijn zelf zo stoned als een aap, dat ze de hele dag boven de wino hangen. En wij worden weer het klooster. Cecile. En wat ze allemaal met die koorknaapjes uitspoken, nou, laat ik daar vandaag maar helemaal niks over vertellen. Nou, ik zag moeder Oberste van de week onder de douche met 3 kooknaapjes. Ze zeiden dat ze de benen moesten wassen omdat ze zelf niet meer kon bukken. Gadverdikke, wat een vies mens. Nou, ik vind het best hygiënisch hoor. Nou, ik vind dat we de ombudsman erbij moeten halen. Jij bedoelt weer Schabon, schat. Ja, die. Iedereen moet weten wat er achter deze kloosterburger zich allemaal afspeelt. Cecile. We kijken nou nog eens een keer van de positieve kant, schat. Welke positieve kant, Sophie? Ik heb geen huis, ik heb geen familie om naartoe te gaan. Maar we zijn weer vrij. We kunnen weer doen en laten wat we willen. En het kloosterbrooddieet hoeft niet meer. Eindelijk weer van ons eigen lichaam genieten. We kunnen weer zingen, krijs op straat. En dan heb je figuranten meer nodig. Eindelijk weer als een echte fan. Dat is lang geleden, Bertha. Halleluja, je born again! Maar schat, we waren nou met de Heer getrouwd, maar daar ben je zelf toch niet veel voor. Hij had altijd hoofdpijn. Ach, jullie hebben eigenlijk ook gelijk. Waar wordt het klooster nou toch voor nodig? Ja. Dat is toch de enige 4 waar je een beetje lol mee kon hebben. Dat vind ik ook. Ik heb trouwens mijn kloosterjurk meegejat. Daar kunnen ze mooi naar fluiten. Weg ben je toch? Ja. Nou, ik heb het wel meegenomen, maar hij was gewoon niks bewaard. Het was gewoon een goed slap en viel van de ellende bijna uit elkaar. Oh meisjes, wat heb jij ermee gedaan? Meisjes, ik ben helemaal vergeten mijn kloosterjurk af te geven. Oeh, zonde hè? Stil maar, schatje. Neem nog maar een jointje, hè? Ja, echt iets van uit. Maar ja, ach, het is toch nu eigenlijk wel een beetje het moment dat we afscheid moeten nemen. Ja. Afscheid, schat. Ja. Nou, ik vind het best een beetje eng alleen ineens. Nou, dan blijven wij even bij elkaar. Het is toch wel gezellig met z'n tweeën. Nou ja, wat je wil. Maar ik ga nu toch echt vandoor. Maar we zien elkaar er helemaal niet meer. Ja, we kunnen wel afspreken. Laten we afspreken hier bij die gezellige lantaarnpaal. Oh, dat is ja, dat is een mooie. Over 2 jaar. Stel met Dat is een mooie. Dat is een mooie. Ja, dat is leuk hè? Ja, dat is heel mooi. Maar, Gezellige tijd. een reunie. Ja, een reden. Maar, hoe herkennen we elkaar dan? Misschien zijn we ontzettend wel veranderd, zijn we heel dik geworden of heel slank. Ik weet wat, dat ik gewoon die rare nonnenjurk. Ja, dat ga je zelf party. Ja, dat klinkt heel leuk. Ja. Nou, Ik ga even weg hoor. Nou, schatje. Ja, schatje. Oh, heel Over 2 jaar. Ja, 2 jaar, schatje. oh, ik vond echt heel Ah, zo ja. Oh, dat is over 2 jaar. Weet je je potje niet? Oh, bij Bob is geboren. Oké. Doei, liever. Nou, schat. Nee, hè? Samen. Zullen we wat langer gaan maken? Ja. Wat is er veranderd? Zullen we nou nog een stukje lopen? Ik heb er nog één. Ja, daar kunnen we nog wel een tijdje mee voordelen. Kom eens bij me, jullie hoeven niet bang te zijn. Kom eens bij me. Kom maar. Kom. Ja, zo. Ik ben Nico Meijer. Super uniek. Aangenaam. Ik ben Nico Meijer. Sir Cecile, aangenaam. Jullie zijn toch geen nonnen? Ja, Waar komen jullie vandaan? uit het klooster der Carmelitessen. Zijn jullie nog maar?
Is jullie maagdenvlies al gebroken? Maar jongen, je weet toch dat de heilige maagd Maria onbevlekt ontvangen is? Nou, ik heb thuis ook nog wel een vlekje weg te werken hoor. Zoeken jullie hem aan? Nou, ja. Ja, nou, kom maar met mij mee dan. Ja, dat zou wel geland zijn, ja. Joepie, net uit het klooster en meteen al een baan als poetsvrouw. Wij doen samen met één vrijer. Hij heet Nico Meijer. Hij brengt rozen voor ons mee en dozen vol bonbons. Nico, hou je nog van ons? Joepiedoe, hou je nog van ons? Altijd met z'n drieën, dat is toch zo knus. Samen op z'n knieën, om de beurt een kus. Met z'n drieën naar de film, gezellig arm in arm. Met z'n drieën in het clubfortuin, dat is zo lekker warm. Wij doen samen met één vrijer. Hij heet Nico Meijer. Hij brengt rozen voor ons mee en dozen vol bonbons. Nico, hou je nog van ons? Joepiedoe, hou je nog van ons? Altijd met z'n drieën, dat is toch gezellig. In het voorjaar gaan we trouwen, ja dat doen we stellig. Wij zijn allebei dit, allebei de bruid. Maar de bruidegom kwam in paniek en kneep er tussenuit. Wij zijn samen zonder vrijer. Weg is Nico Meijer. Ik heb genoeg van jullie twee. Je krijgt allebei de bons. Oh, Nico, houdt niet meer van ons. Joepiedoe, houdt niet meer van ons. Joepiedoe, houdt niet meer van ons. Joepiedoe, houdt niet meer van ons. Ga je beetjes naartoe, schatje? Ik ga gewoon naar huis. Weet je zeker als er niets tussen komt, lieve? Wat moet er tussen komen dan? Heb je er niks tussen zitten, schat? Maar dus. Nou, het is die beetjes van je, lieverd. Natuurlijk zit er wat tussen. Ja? Nou, dat wil ik wel even zien, hoor. Kom maar in. Nou, kom maar aan, schat. Even op zijn plaats zitten. Dat niet te veel past, nog niet zonder de leden. Het is gewoon een wonder hoe ik het allemaal doe. Is het dan niet tot zonde, een man als een melkkoe? Als ik niet zo begeerde, had ik nu de klok geluid. Als ik niet zo begeerde, had ik nu geen rode draad. Ik ga niet naar de hemel, het wordt voor mijn hel. Al is er dan ook ondergrond, ik hou van klokkenspel. Ik lees ze allemaal uit, dat mag je heus wel weten. Ze zijn niet uitgewacht, maar kan er goed van eten. Ik geef me helemaal en ik leid ze om de tuin. Is het dan niet zomaar die mij een beetje helpt? Als ik niet zou beheren, had ik nu de klok geluid. Als ik niet zou beheren, had ik nu geen
alstublieft. Hallo? Hallo, welkom bij Henk Paardenboom's auditie, mevrouw. Oh, hallo? Hallo, wie bent u? Hallo? Ja? Ik ben 42 jaar. Ja, wat is uw naam? Oh, ik ben ik ben Sophie Marie Antoinette d'Orange. Pardon, uw naam nogmaals alstublieft? Sophie Marie Antoinette d'Orange en ik ben 42. Mevrouw Oranje, zingt u het maar. Sorry hoor, maar het is geen mevrouw, het is nog meer vrouw. Maar zegt u maar Sophie. Zo, Sophie. En waar heb je zo al gezongen, Sophie? Wat zijn je referenties? Waar ik gezongen heb? Ja? Ja, in het klooster, het nonnenklooster van de Carmelitessen. Shit, het is een non. Mevrouw Oranje, denkt u nu echt dat wij op een non van middelbare leeftijd zitten te wachten? Het gaat er toch niet om wat ik geweest ben of wat ik doe. Het gaat er toch om wat ik kan. Ja. Ik kan best wel zingen hoor. Nou goed, laat u maar eens wat horen, zingt u het maar. Ja, nou. Het eerste liedje wat ik tegen horen wil brengen, is een liedje uit, ik weet niet meer wanneer, maar het is van Rossini en het heet Il duetto du buffo du Gatti. Ja, zingt u het maar. Het spijt me hoor, maar dit is geloof ik niet precies wat we zoeken. Oh. Heeft u nog meer op uw repertoire staan? Zal ik even kijken. Ja. Wat zingt u nog meer? Ik heb nog Mozart en ik heb nog kerkliederen. Verschillende. Ja. Ja, eigenlijk doe ik meer op wat we zeg maar noemen het populaire repertoire. Oh. Ja, heeft u daar iets mee? De paus. Oh, Popiopie, ja? Ja, zoiets, ja. Ja, ik heb het al. Ja, ik heb het al. Ja. Oké, laat u maar horen. Let's talk about sex. Ik geloof dat hij niet werkt. Oh. Doet het bandje het niet? Nee, het bandje doet het niet. Misschien wilt u een stukje a cappella voor ons zingen? Moet ik hem doorspoelen? Misschien staat het op de andere kant, mevrouw Oranje. Oh ja, dat zou wel kunnen, ja. Moet ik hem even terugspoelen? Ja, nou ik denk dat u wel goed staat hoor. Ja, het kan even duren hoor. Oh, daar is hij al. Kwam ik mijn hemelbed uit.
Mevrouw Oranje, dank u wel. We hebben genoeg gehoord hoor. Oh, dank u wel. Ja, we zullen aan u denken iedere eerste maandag van de maand. Oh, dank u, dank u. Dag. Bedankt hè. Ja. Oh, dank u, dank u. Zou het zo vriendelijk willen zijn met de microfoon nog even opzij te zetten? Ben ik aangenomen? Waarschijnlijk weten we dat nog niet helemaal zeker. U hoort nog van ons. Ja, dank u wel hoor. Moet u hier naartoe? Ja. Ja hoor, dank u wel. Hallo, mag ik wat licht? Ik ben your money en ik steel als de raven. Ik ben een dievegge in de ogen der braven. Maar wat moet je nou als je niks hebt in deze wereld waar je steeds wordt genept? Bij ons thuis was vroeger geen brood op de plank. Moeder kon dat niet betalen. Mijn vader ging dood, ja dat kwam door de drank. Ik liep door de straten te dwalen. De bakker die keek, ik pikte een brood en heb dat mijn moeder gegeven. Het was al gestolen, maar het smaakte ons goed. Zo zijn wij in leven gebleven. Want ik ben your money en ik steel als de raven. Ben een dievegge in de ogen der braven. Maar wat moet je nou als je niks hebt in deze wereld waar je steeds wordt genept? Ik ging in het klooster, ik bad en ik bad, maar zie, het mocht toch niet baten. Ik heb in mijn leven al heel wat gejat en ik zit nooit zonder ducaten. Nu jat ik er maar eens rustig op los, als medium is het makkelijk stelen. De oudjes en rijken die zijn nu de klos, met geld dat ze nu met mij delen. Dag lieve meneer. Dag mevrouw. U zit in een rolstoel, hè? Ja, dat geloof ik ook. Van het keukentrapje gevallen zeker, hè? Nee mevrouw, 15 jaar geleden heb ik een ernstig ongeluk gehad met mijn schip. Ja, dat dacht ik al. Wat vreselijk voor u. Ja mevrouw, vreselijk. Meneer, mag ik u iets persoonlijks vragen? Gelooft u in God? Pardon? Gelooft u in een hogere macht, meneer? 15 jaar geleden is mijn schip met heel mijn hebben en houden gegaan. En u wilt weten waar mijn Bijbel ligt? Ja. Nou, die ligt op de bodem van de Noordzee. En wat mij betreft blijft het dan ook liggen ook. Ach, lieve meneer. Met zo'n negatieve instelling zullen ze nooit naar u luisteren. Onze kosmische helpers. Pardon?
Nou, de chirurgische entiteiten die ons omringen. Onze kosmische broeders en zusters. Mens, waar heb je het over? Lieve meneer, ik ben your money. Ik ben gezonden door een hogere macht om u weer te laten lopen. Oh mijn god. Juist, dat is een goed begin. Ontspan u, luister precies naar wat ik u zeg. Ontspan u, ontspan u, ontspan u, ontspan u. U gaat weer lopen, u gaat weer lopen, u gaat weer dansen. Ja, prima, prima. Ik zal gelijk uw aura ook even hielen. Even de binnenkant ook doen. Dank u wel voor deze vrijwillige bijdrage. Hé, wat is dat? En die rolstoel neem ik ook maar mee, want die heeft u nu toch niet meer nodig, hè? Het gaat nu zo goed. Hé, kom terug! Geen dank, graag gedaan, tot ziens! Help! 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 Schoonheid. Help! Help? Wat voor een manier is dat een vrouw te begroeten? Mevrouw, alsjeblieft, help! Nou, ik heb wel heel hoog nood, hè schat? Help dan toch! Nou, kom maar met mama, ik zal je wel lekker helpen. Blijf nog lang schat uit de weg, of kom je nog? Mevrouw, ik kan niet lopen. Niet lopen? Hoe kom je hier dan? Ja, ik ben verlamd van onderen. Verlamd van onderen, maakt dat een poeswijs. Ja, ze hebben mijn rolstoel gejat. Je rolstoel gejat? Wie heeft je rolstoel gejat, schat? Ja, die chirurgische, kosmische, weet ik veel wat, entiteiten. Nou, je bent wel heel erg in de war, hè schat? Nou, ik zal je wel helpen, schat. Moet naar huis lopen. Maar zeg schat, heb je een grote huis? Ja, ik ben ook heel erg rijk. Oh nou, dan zal ik je helemaal helpen met trouwen. Ik bedoel, met naar huis lopen. Zo, kom maar, kaarten. Nou, een beetje. Ja. Echt? Nee. Maar zeg schat, vanaf waar precies ben je verlamd? Oh, maak me geen zorgen. Ik heb zo het gevoel dat daar vandaag alles piekfijn in orde is. Nou, gelukkig. Kom maar, schat. On the head, maybe quite a continental, but diamonds are a girl's best friend. It may be grand, but it won't pay the rental on your humble land. Or won't you at the autumn men grow cold as girls grow old, and your looks out charms in the end.
plutonic, but diamonds are a girl's best friend. Bird of affairs that you must keep Sonic in little beds. You think that it's and grow as girls grow, and your looks are charms in the end. Diamonds are a girl's best friend. Hey, hallo El. Ja, hoe is het met jou, jongen? Nou, met mij alles goed, joh. Ja. Hey, luister eens, ik wou je wat vragen. Ja, dat weet ik, je krijgt nog geld van me, daar moet je niet over lopen zeuren. Hey, luister nou even naar me. Ik heb een non ontmoet. Ja, een non. Ja, ik weet ook niet wat het is, maar de nonnen vallen me van alle kanten om oren deze maand. Ja. En een stemmetje, jongen. Als een nachtegaaltje. Absoluut. Maar bij dat strijdsel zouden we er een neusverzakking van krijgen als we het kunnen horen. Ja, leuk hè? Ja, helemaal te gek. Hé, maar wat zeg je? Ja, zeker een mooi wijfje. Ja, voor u. Een geweldig stemmetje. Lady de Orange. If there's a wrong way to do it, a wrong way to play it, nobody does it like me. If there's a wrong way to do it, a right way to screw it up, nobody does it like me. I got a big loud mouth, I'm always talking like a freak. If you go for tact and manners, better stay away from me. If there's a wrong way to take a guy, a right way to lose a guy, nobody does it like me. I hear a love song, a ballad, I toss like a salad. Nobody does it like me. And when my evenings get tougher, I just take 2 muffins and drink a hot cup of tea. Last night I met an old acquaintance at my fancy corner pub. He said, come on, let's have some supper, baby. So I used my credit card. If there's a wrong way to keep it cool, a right way to be a fool, nobody does it like me. If there's a wrong bell, I ring it. A wrong note, I sing it. Nobody does it like me. If there's a problem, I chuck it. I don't solve it, I just mug it up. Nobody does it like me. And if I try to be a lady, I'm no lady, I'm a frog. And if I talk like I'm a lady, all I sound like is a frog. If there's a wrong way to take a guy, a right way to lose a guy, nobody does it like me. Nobody does it like me. Nobody does it like me. Dan ben je toch gezellig vandaag. Er valt echt geen land met je te bezeilen.
Wat heb je toch, Sophie? Ben je weer terug naar Parijs? Maar daar is weer toch even de ticketjes voor ons liefje. Alsjeblieft nog over Parijs. Ik was vorige week nog in Parijs. Maar je zegt net nog dat je terug wilde naar de Follies. De Follies? Ik kan niet blote willen van die kutwijven niet meer zien. De Follies. Nou, wat dacht je dan van een weekendje New York? Gezellig naar de Ritz. De Ritz. Zo vreselijk ordinair, dat is. Nee, dat wil ik niet doen. Weekendje Bahamas dan? Een mini-koesje langs Antillen? Gezellig bij Dre op de barbecue. Het heet een barbecue? Ja. Die wordt toch al lang niet meer op Aruba's gaat, dat weet je toch? Die loopt hopeloos achter. Ach, ik weet het wel, dan wat lekker van het lekker bedje. Ja, een flesje Four Roses. Nee. Kijk je ook dan misschien? Maar nu zit nog verstopt van een gezellige weekendje met die bracht en zie ik het er nooit voor op de maand. Kom. Als zo dan maar een theatertje pakken. Theatertje pakken? Ja. Nee, ik hou niet van die mensenmassa's. Dat weet je toch? Ach, dan ben ik wel even Henkje, man. Als La Cage Vol in de garage komen opvoeren. La Cage Vol? La Cage Vol? Mijn garage zit nog vol, dan kan ik die halve amateurs nog niet meer bij hebben. Kom toch. Nu weet ik het helemaal. Ze heeft gewoon een verzetje nodig. We willen gewoon even Niepje of ze een oogje voor ons komt organiseren. Met wat van die lekkere, zwarte knullen of zo. We hebben het over Miep. Die van Brons, die wil ik hier niet meer op de vloer hebben. Iedere keer als zij hier een oogje organiseert, dan moeten die hondjes of die katjes weer uit die kinderwagen meekijken. En ik val niet op angora katjes. Ach, schat, je hebt het echt goed. Ja. Ach, weet je. Ik ben een beetje blasé. Ik ben hopeloos blasé. Sinds ik zoveel geld verdiend heb met mijn casino's, heb ik alles al gehad. Alles al geprobeerd, alles gedaan en gekocht. Ja. Jullie twee. Ja. Jullie zijn eigenlijk de enige twee die we af en toe nog in extase kunnen brengen. Oh, alsjeblieft op. Laat me eventjes alleen. Ik wil heel even alleen zijn. Ja? Nee, wat is dat? Het is begonnen met die advertentie die je eens een keertje in de krant zag staan. Schafte u zich reeds een tweede auto aan? Dat had ik nog niet gedaan. Ik ben toen gauw een tweede wagentje gaan kopen en al spoedig ook een tweede tv. Want op één been kun je niet lopen. Nee, dat is zo'n oudertierig idee. Toen nam ik overal een tweede van dat status erop. Een tweede huis, een tweede jacht, een tweede psychiater ook. Ik dacht, ik heb eruit gelukkig van moeten werken. Dus waarom zou ik mijn bestedingen beperken? Na de aankoop van het tweede Stradivarius-viool ging ik meteen weer naar een hele andere winkel. Ik zei, meneer, is een jukebox op een statussymbool? Hij zei, ja. Ik zei, oh, doe mij er twee. Wat hij toen deed. Ach, wat was het comfortabel bij het thuis. Wij kwamen met opgegaan en twee netten op de huis. En dan voelde ik me dubbel zo ontspannen. Met mijn twee mannen, ja, want ik had ook twee mannen. Het waren allebei bijzonder knappe heren. En ik was zo blij dat ik me die kon
permitteren, want dat geeft toch zo'n gezelligheid in huis. Ach, wat was het comfortabel bij me thuis. En ondertussen ging ik door met kopen. Spoedig kocht ik ook een tweede tennisbaan. En ik schafte mij een tweede tackle aan, want dat had ik nog niet gedaan. Er bleef zo hier en daar nog wel een gaatje open. En dan kocht ik ook een tweede swimmingpool. Want op één ding kun je niet lopen. Nee, dat is zo'n avonturig gevoel. Maar als ik thuis kwam voor het winkelen, zware bepakten en zware vracht. Dan lag de ene man te dollen op het tweede berenvak. En lag de tweede op de tweede hoef te graven. Want meestal hadden ze niet van de beste schapen. Dat komt dat bed dat ik toen had, was iets wat aan de oude kant. Dan ging ik naar de goede beddenwinkel. Ik zei, meneer, is een hemelbed een statussymbool? Hij zei ja. Ik zei, oh, doe mij er twee. Wat hij toen deed. Ach, wat was het bij mij thuis gelukkig. Want ik had nu ook twee bedden. En dat scheelt meteen een stuk. En we sliepen heel tevreden. Ik in het ene, mijn mannen in het tweede. Ik hield zo innig van mijn beide lieve vrienden, die het ook samen steeds uitstekend konden vinden. En we bloeiden en we blaakten van geluk. Ach, wat was het bij me thuis geluk. Het was dus een slag, toen op een dag mijn beide mannen onverhoeds de benen namen. Ze zeiden, schat, wat spijt ons dat, maar achterover valt het ons nog beter samen. Ze zijn gaan wonen in een flat in Vinkerveen, en daar hebben ze nu maar van alles één. Eén washandje, één tandenborstel, één scheerapparaat met één tondus. En voor mij krijgen ze allebei een tweeling door de neus. Ja, daar blijf ik altijd nog op open, want op één been kun je niet lopen. Met Bertha Brons. Escort service. Ja mevrouw, wat wenst u? Aziatisch mevrouw. Nou, het is een op het ogenblik. Morgen Melvin heb ik ze weer. Als je dan even terugbelt, dan zorg ik dat zij voor je. Oké mevrouw, tot morgen. Oh, wat een drukte. Ik hou het niet meer, ik krijg het warm ervan. Ach, even kijken of ik mijn egels heb voor het weekend. Even kijken hoor. Steve is terug. Oh ja, Michael is er ook weer uit Zweden. En dan even kijken voor die twee meiden. Voor het weekend van de Tweede Kamer. Volgende week. Die zijn er ook. Die ene is voor Famierlo. En dan voor Terpstra. Ja, ze zijn er al twee. Gelukkig. Zo, even rust. Ding dong. Ja, kom, rustig maar. Ding ja, rustig maar. Goedenavond, meneer. Ik ben Bertha. Komt u maar mee. Hoe heet u? Komt u maar. Komt u maar zitten maar. Zit u lekker? Ja. Goed zo. Zo, vertel het even. Wat wens je? Een jongen of een meisje? Een jongen. Een jongen. Wat voor leeftijd? Vanaf 18 jaar? 25? Nee, 25 jaar. Zwart, blank, rood, oranje, blauw, groen, verbrand, beschimmeld. Zeg maar. Blank, anaal, banaal, anaal, spontaal, frontaal. Vertel maar.
Allemaal? Of kan? Helemaal geen punt. Oh, wat een actieve man. Meneer, wat wenst u voor attributen? Ik heb deze. Ik heb deze. En die springt lekker mee. En die kan je er ook bij doen. En ik heb ook nog handboeitjes. Heeft er iets tussenin? Nou, zo'n kleintje, kijk eens wat ertussen hangt. Is dat wat? Iets te weinig. Iets te weinig. Nou, ik straks even in mijn kast kijken, dus ik nog wat even voor je. En het zweepje? Nee, toch maar niet. En hoe wil je betalen? Check, pincode, een girootje, pin. Kan ook. Maar ik heb nog een verrassing voor je. Ik heb 3 jongens voor de prijs van 1. Is het wat? Doen. Ja. Laat je niet kopen hoor, je hebt gelijk. Gewoon doen. Maar ik heb eerst een verrassing. Kijk maar daar, kom maar even mee hier. Kom maar met mami mee. Kom maar mee met mami. Zo. Even zitten. Wacht even. Rekening, kom maar. Kom maar mami. Deze meneer. Laat even zien dat je touwtjes heeft gezien. Kom maar, laat even zien de touwtjes. Dus even denk van, kom even, kom maar mami. Deze meneer, ja, deze, ja. Kom maar. Wacht ja, schatje komen. Kom even hier, schat. Kijk, deze meneer. Wacht je. Kom even, schat. Kom maar. Niet te verleden. Kom maar, joh, niet verleden. Kom maar, schat. Deze meneer. Hier blijven. Hallo. Hallo, kom jij hier? Naar beneden, kom maar. Hij is er even niet. Vooruit. Luister. Kom. Kijk voor me. Kijk voor me. Nou, gaat man hier met rust. Ja, goed. Naar beneden. Goed, je. We staan even onder. Kom jij ook. Jij ook, laat hem opruimen. Vooruit, stoel op. Kan je dat opruimen of niet? Kom. Zijn ze brutaal vanavond? Nou, dan sta je verleiden, schat. High view. Hop. Dames en heren, dames en monsieur, dames en heren. Nou krijgen we een striptease van de Jeanne zonder Jeanne. En Rick de Dik. En Bob doen eerst een voorstukje met knaapjes. Hier komen ze dan. Ladies and gentlemen,
zonde. Een katholieke knaap voelt het schaam verbonden. Dat is zo min of meer, dat laat vanzelf komen. Ons bruid direct de onverlaat met alle dromen. Ze zingen doedeloedeloe als een de trappen moet. Ze zingen ja de la als dat een feestje zoet. De rollen op de trappen af en zonder kleren. Laten de mannen flink genieten met masseren. Je bent de beste met de anderen vergeleken. Je kunt die mensen zo je wilt als even weken. En je vergeet het wereldleven als je bent, ja. Halleluja, halleluja, halleluja. Oh, wat een vreselijke ramp. Hoe heeft het nou toch kunnen gebeuren? Ik ben gewoon een rund. Dus zeker geen heilige koe. Ik ben gewoon net zo stom en menselijk als de rest van het zout. Mijn God. Mijn God. Mijn God. Ja. Hallo? Wie denkt daar zo grappig te zijn? Niemand. Oh, dat is het goed. Wacht even, is het soms een van mijn kosmische helpers die leuk denkt te zijn? Roosje? Mathieu? Oh, Marco? Michiel? Nee hoor. Beschouw mij maar als je innerlijke stem. Oh. Nou, dan mag ik wel stoppen met roken. Ik ben minstens een octaaf gedaan als ik het zo hoor. Vertel eens wat je op je hart hebt, Jo. Tja, hoe zal ik het zeggen? Mij kun je toch vertrouwen, Jo. Ik ben tenslotte je eigen ik. Je innerlijke stem. Nou, stem, ik zal het je dan maar vertellen. Hè. Je bent zwanger, Rund. Wat? Ja, daar kijk je van op, hè. Mijn hemel, hoe kon dat gebeuren? Ja, weet ik veel. Ik bracht gewoon een man in trance tijdens de séance. En voordat ik het wist, bracht hij mij in trance. Nou ja, die vurige vlam was er. Mijn hemel. Ja, de zwevende hemel. Jo money. En je had natuurlijk geen voorbehoedmiddelen bij de hand? Nee, daar had ik even geen zin in. Waar bemoei jij je trouwens mee? Ik ben zelf zwanger geraakt. Oké, ik kom er ook wel weer vanaf, hoor. Ik begrijp wat je bedoelt. Maar ik kan het er niet mee eens zijn. Ach, daar hebben we toch helemaal niks mee te maken. Er zijn gewoon genoeg mensen op deze wereld. Ik zal mijn vlucht op paranormale wijze laten afdrijven. Eens waren wij met niet zoveel, toen bleek de aarde schoon en heel. De beek was fris, het dal was groen. Miljoenen vogels zongen toen. De mens een zeldzaam exemplaar. Zoals de bruinvis, nu de tuimenaar. Heel bijzonder en uniek. Wie er een zag, maakte muziek. Maar de liefde van de mens verflauwt. Voor wat niet zeldzaam is als goud. De mensheid groeide, dijde uit. Nu is er niets meer dat haar stuit. Zij overstroomt nu wind en veld. Abortus moest verplicht gesteld. Slechts Rome is het nog niet moe. Die juichen mensen bloedgolf toe. Als in de middeleeuwse tijd bewierop zij de vruchtbaarheid. Als de paus ooit zwanger raakt, wil
spoelt men berg en dal. Daalt in waarde, stijgt in dal. Vervuilt de beek, de zee, het meer. Het stinkt op aan de stratosfeer. Hij plant zich voort met zulk een haast, dat het zelfs het konijn verbaast. En wat er verder leeft en groeit, wordt zorgvuldig uitgeroeid. Geen plaats voor walvis, hij doet geen dier onder zijn dak. Leeft met zichzelf in conflict, omdat hij haast in mensen stikt. Het is de mens die hem het meeste kwelt. Het is de mens die hem het meeste kwelt. Abortus moest verplicht gesteld. Wow, Daar heb je niet van terug, hè? Stem. Joe. Was bariton. Geen gehoor. Schijnheiligers. Mij een beetje voorlichting geven. Over voorbehoedsmiddelen. Neem zelf eens een strepsil mislukte misthoorn. Het is toch werkelijk triest met me gesteld, hè? Moet je die jurk nou zien? Wat een vertoning. Een jaar geleden stond ik nog vrome liedjes in het nonnenkoor, in het klooster. En nou ben ik de grootste oplichter die er op Gods groene weide rondhuppelt. En nog zwanger ook. Van een kriep die ik nauwelijks ken. Je moet er toch niet aan denken wat er voor het kind geworden zou zijn. Ach, nou begin ik nog te twijfelen over, wat heb ik daar nou aan? Ik moet toch kunnen leven? En ik kan nou eenmaal niet veel anders dan met mijn ene hand een kruis slaan. En met mijn andere hand iemands portemonnee jatten. Zulke mensen moeten er toch ook zijn? Anders is het hele evenwicht gewoon zoek. Op deze wereld. Nee, lieve mensen, laat mij maar lekker rondhuppelen hoor. Ik krijg de rekening wel gepresenteerd als ik voor die goede oude Petrus sta. Want ik ben Jomani, het almachtige, mysterieuze, kosmische, energieverspreiding, boven alle begrippen verheven, maar toch zeer aardse maxi-medium. UFO's zijn gesignaleerd, wordt wel meer dan eens beweerd. Is dat echt of fantasie? Is het buitenaardse utopie? Wat geloof je niet? Want zekerheid, die krijg je niet. Wat geloof je niet? Want zekerheid, die krijg je niet. Zou er echt één God bestaan? En wat is dan wel zijn naam? Boeddha, Yahweh, Jehovah. Goden uit de oudheid, Zeus en Ra. Wat geloof je niet? Want zekerheid, die krijg je niet. Wat geloof je niet? Want zekerheid, die krijg je niet. Kom ik na mijn
dood terug. Als olifant of als mug. Als dit lichaam zal vergaan, wat is dan de zin van mijn bestaan? Wat geloof je niet? Want zekerheid die krijg je niet. Wat geloof je niet? Want zekerheid die krijg je niet. Is er leven na de dood? Wordt de waarheid ooit ontbloot? Hemel, hel of jachtvelden, door geesten rond met kettingen. En meneer, gelooft u ook ergens in? Ja. Waar gelooft u in? Gelooft u in mij misschien? Ja, ik geloof zeker in u. Zullen we na de voorstelling even door overbabbelen? Wat geloof je niet? Je hebt je carrière toch wel mooi in de lift geholpen, hè? Mop, dat had je toch mooi aan Nico te danken. Ja. Nou Nico, ik heb een beetje pech gehad de laatste tijd. Allemaal hebben we meegetrouwd, ze zijn plotseling overleden. Ja, bij Henk, die Simon, die Frits, die René. Je hebt er anders wel lekker Spaans eentje naar overgegaan aan al die dode pieren. Nou Nico, wat een walgelijke rommel. Wat dacht je van die schipper? Die had een enorm huis. Ja, die miljonair. Die Franse hertog. En die Spaanse advocaat daar. Die had zeker 7 Mercedes in zijn tuin staan. Nou ja Nico, ik heb veel verdriet gehad. Dat is een walgelijke rommel wat je nu zegt te zeggen. Ach, kom nou verder niet. Hoe kun je mij dan anders vertalen als manager? Nico, ga alsjeblieft even weg, want ik heb een show al 10 minuten. Weg. Attentie allemaal. De show gaat over 1 minuut de lucht in. Wil iedereen naar zijn plaats gaan? Wil Veronique op de set verschijnen? Live uitzending 5 tellen na nu. 5, 4, 3, 2, 1. Goedenavond, dames en heren. Het is weer vrijdagavond. Tijd voor onze wekelijkse tv-show Veronique de Cheveux. Met onze geliefde, liefstallige, schattige presentatrice Veronique. Goedenavond dames en heren en welkom hier in de studio in de roze muts. En u ook thuis voor de buis. Stop maar met zappen, want we hebben een fantastische show voor jullie vanavond. Met heel veel bekende internationale gasten. We hebben een oude popster uit de jaren 80 uit de mottenballen gehaald. Een politica met slechte ogen, maar toch een vooruitziende blik. En een zwaar gewicht uit de Nederlandse theaterwereld voor jullie. Maar we gaan eerst even uit naar de reclame. Speelt u haar ook zo? Ga dan naar Studio Jeroen, voetbalstraat 20. Met Michel en Jeroen! Zo, dames en heren, welkom terug. Pierre, wie is onze eerste gast vanavond? Zo, Pierre.
onvergetelijke, onverbeterlijke, spraakmakende boy, wiens comeback hem weer in stijl en glorie doet herleven, Boy George. Boy, welcome to Holland. Hello, darling. Come and take a seat over here, please, boy. So, we all know that you've been addicted to all sorts of things like drugs and makeup and sex. Is Hare Krishna your new addiction? Well, Veronique, do you really want to hurt me? Oh, how funny boy. Zo, en nu voor onze tweede gast. Een echte Rubensvrouwen, wel bijna 40 herfsten oud. Geboren in Casablanca en even zoveel keren getrouwd. Het zij al snel ontdekt bij een zigeunerorkest, als 4-jarige Paulette in het liedorkest, al aan lusten gelest. Maar waar ze het ook vandaan heeft, ze heeft heel veel in huis. Al is een lastig persootje, steeds radio of op de buis. De vedette van vanavond, zowel in de schaduw van haar moeder, de vooral bij de Oosterburen geroemde en in Amsterdam verdoemde ster Mariol Floren. Zo, Mariol. Fijn dat je toch bent gekomen vanavond. Hoezo? We all know dat je een beetje een reputatie hebt, schat. Hoe bedoel je, Veronique? Nou, daar heb ik niet tijd op. Pierre, onze derde. Al vanaf de schoolbank een leuke jonge spruit. En ze ziet er met dat brilletje nog steeds hetzelfde uit. Ze komt uit het verre Griekenland, daar kennen ze geen kant. Dus ze heeft al 40 jaar hetzelfde haar en het wordt alles maar slapper. Maar hoe ze er ook uitziet, je vergeet het in één klap. Want als je haar hoort zingen denk je, oh wat is die knap. Het klapstuk van vanavond, Nana Mouskouri. Ze vallen, ja dat doen ze. En je moet ze altijd poetsen. Dus aan lenzen heb je ook geen roer. Together now ensemble.
lieve Paco, is vast uiteindelijk geen help, je schat. So, Miss Missouri, thank you very much for your wonderful song this evening. You made another song in Dutch many years ago. Yes. Do you still remember? Let me see. Oh yes, Roosje on the Heide. I'm sorry? Roosje on the Heide. I hope I say it correctly. Okay, thank you, I'm sure. Okay, now, Mag ik even interruperen, Veronique? Ja, maar joh. Ik zou ze eerste met chanson te behoren brengen in deze ambiance. Heb je een ambulance nodig, schat? Ga maar zitten, het busje komt zo. Oh, ben jij bitch? Blijf maar Neem af. maar nog een koekje, schat. Blijf. Zo, en nu gaan we even naar het prachtige lied van Boy George luisteren, Victims. Boy? Shine in your eyes when they kiss and tell. Strange places we never see, but you're always there, like a ghost in my dreams. And I keep on telling you, please don't do the things you do. Cause when you do those things, pull my puppet strings, I have the strangest voice for you. We love and we never tell what places our hearts in the wishing well. Love leads us into the stream, and it's sink or swim like it's always been. And I keep on loving you, it's the only thing to do. Cause when you do those things, there are greater things. Can I give them all to you? Places we never see, but you're always there, like a ghost in my dreams. And I keep on telling you, please don't do the things you do. Cause when you do those things, pull my puppet strings, I have the strangest void for you. Take a dog ride to unknown pleasure. Feel like a child on a dark ride, wishing we could spend it together. I could be warm with your smiling. Hold out your hand
down so well, so well. So well. Wonderful, very hard for me. Mag ik weer interruperen, schat? Ik werk nog lang op te treden in deze amateuristische show. Ik moet me nog geestelijk voorbereiden op mijn concert in de leiderschap die concertgebouw, schat. Ja, ik hoorde dat zelf 4 reserveringen had. Schat, is dit wat soms? Ik vind dit leuk, schat. Ja, ik vind het hartstikke leuk dat je ziet. Ik heb zoveel over jou gehoord. Ik ook over jou. Oh ja, wat niet? Mijn vader is zo verliefd op jou. Al 40 jaar, wat een prachtig haar. Koop je dat nou kant en klaar? Of huur je het? Mooie lippen, vertel het van je facelift. Of is het al in de benen? Wat kost het nou? Veel te veel voor jou. Wil je nog wat eten? Ik betaal het wel. En ik haal het wel. Ik een jonge meneer. Oh, het is allemaal theater. Een vriendelijk soort venijn. Oh, ik lach wel maar ik haat het. Ik hoop dat ik nooit als zij zal zijn. Ik hoor dat jij het film doet. Voor hondenvoer? Nou ja, zo tussendoor. Ik krijg er bijna heel voor. Ach, schat was niks. Ze boden mij een ton op. Maar ik heb er geen tijd voor. Ik moet nog zoveel kopen. Wat koop je dan? De 5e of de 6e? Oh nee, de 7e. Nee, schat, de 9e. Ik wou het niet zo regelen. Oh, het is allemaal theater, een vriendelijk soort venijn. Oh, ik lach wel maar ik haat het, ik hoop dat ik nooit als zij zal zijn. Ik heb hier een krant gezien, heel jong en lief, die vlotte kwam zeker uit het niet. Hoe gaat het nou? Met die vriend van jou, nog op alcohol. Wat doe je met je rimpeltjes? Die heb ik niet. Zoals ik zie, ga je met vakantie. Weer een test doen? Nee, naar Ameland. Naar de werken van Hongkong. Samen in het tuinbad. Word ik dus niet goed van. Ik hoop dat ik eraan kan. Oh, het is allemaal theater. Oh, ik lach dan maar ik haat het. Het is allemaal theater. En dat gaat altijd goed. Dat moet. Wat een secret is dat wijf. Weet je, mijn voeten staan stampen hier. Wat denk je wel? Wat denk je wel? Oh, en wat denk je wel? Onze koe, kijk je maar! Wat mens? Monster! Monster? Monster! Oh, dames en heren, het spijt me zeer dat dit allemaal... Een mens? Ik zal niet vertellen wie er een mens is. Wat bedoel je, Marjol? Wat bedoel ik, schat Veronique? Dames en heren, deze madame Veronique is een travestie. Ja,
Daar schrik je wel van, hè? Een transseksueel. Een man in van die verschrikkelijke vrouwkleren. Het is niet om aan te zien. Tot mensen! Leg hem af! Wat moet je nou in de studio? What's happening here? Alice, What the hell is happening here? Doe maar wat iets tappen staan voor honden, katten, paarden, weet ik veel. Nee, geen commercials meer. Oh, wat honden, pasta of wat dan ook. Oh, laat die camera's maar doordraaien. Er is iets dat ik tegen mijn publiek moet vertellen. Maar ik hou even een stoel. Zo. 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 Ja maar. Zo, dames en heren hier in de studio. En ook thuis. Er zijn twee dingen die ik jullie wil vertellen. Maar eerst even een bol. Eerst een bol. Zo. Ja, ik weet dat er enorm om mij gerold is. Ook een zogenaamd serieuze feest. Maar het lijkt mij het beste om voor eens en voor altijd van die roles af te zijn. Maar een sigaret nodig, Nico. Nou, schiet nou op. Mensen zijn dus nog video. Kijk eens, zijn wat aan. Gaat ie? Yes. Wil je dat dromen? Ja, dames en heren, zoals ik zei, er zijn twee dingen die ik jullie wil vertellen. Ten eerste, het is waar dat ik in het klooster gezeten heb. Vroeger. En ten tweede, het is waar wat Marion net zo ordinair door de studio's het schreef. Ik ben inderdaad een man. Veronique, wat doe je maar aan je image? Nico, the hell with my image. Schaam me toch niet? Ik heb dit geheim tegen niemand willen vertellen. Niet eens mijn beste vriendinnen in het klooster. Maar niemand kent mijn angst, mijn tranen, mijn diepste geheimen, net zoals ik die van jullie ook niet ken. Maar ik zal doorgaan, ik zal vrouw zijn, ik zal de weg van mijn hart volgen en geluk vinden. Behoorlijk zien.
ging vaak voor homo. Kijk, die gast die is ook zo. Maar ach, weten zij veel van een transseksueel. Opgemaakt en aangekleed, zijn wereld nu als haar beleefd. Maar hij wist toch iets, zijn lichaam maakt haar triest. Hij lacht, zij huilt, hij is zomaar een mens. Met één speciale wens, dat hij eens een vrouw zal zijn. Hij kleedt zich om, wanneer niemand het ziet. Met de gordijnen dicht, maakt hij zich op bij schemerlicht. Als hij eenmaal is getransformeerd, het lichaam heeft wat zij begeert, begint zij pas vooraan aan haar nieuwe bestaan. De schepen achter zich verbrand, het leven van de andere kant. Geen werk, een ander huis, maar nu ook een echt thuis. Hij lacht, zij huilt, hij is ook maar een mens. Met één speciale wens, dat hij eens een vrouw zal zijn. Hij kleedt zich om, wanneer niemand het ziet. Met de gordijnen dicht, maakt hij zich op bij schemerlicht. Hij lacht, zij huilt, hij is ook maar een mens. Met één speciale wens, dat hij eens een vrouw zal zijn. Hij kleedt zich om, wanneer niemand het ziet. Met de gordijnen dicht, maakt hij zich op bij schemerlicht. Ja, die Sophia, die heeft met al de rottigheid laten zitten. Ze is gesmeerd in mijn poen. Ja, zeker weten. Nee. Hé, maar luister, is nou ooit je vragen of ik je dat geld wat later kon terugbetalen? Hallo, L? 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 Shit, nog een nog, hè? Hé, Nicootje! Scheet je van me! Geef me niet meer, popje! Of wie met meer kind, schatje? Hé, lekker team! Zo, niet te opstellen, nou, joh! Zeg, wie nou? Blijf me laag! Die is zeker een moeilijke jeugd gehad, hoor! Jongen! Nou, deze weg. Goh. Nou, het is 10 uur. We zouden hier voor paal staan. Voor deze altaarpaal staan bedoel ik. Ik snap er niks aan waar die meid blijft hoor. Het is altijd hetzelfde liedje. Als ze afspreken, ze 2 jaar verder, maar ze zijn nog steeds niet. Ik snap er niks van. Nou, en toen ben ik op een dag gewoon gespeerd. Ik dacht, bekijk het maar, Nico, met al je bende. Maar je hebt natuurlijk wel even snel wat geld in je tasje gestopt, hè? Ja, natuurlijk, wat dacht je dan? Hallo Pimingetjes! Oh, iedereen! Hallo! Lang geleden, ja. Nou, maar jullie staan op stand. Ja, we kwamen elkaar tegen, de treinen. Oh, wat gezellig zeg. Ja. Dat is leuk. Ja, heel gezellig. Dat zien jullie er trouwens allebei goed uit, meiden. Echt hoor. Heel leuk. Dankjewel. Wel een beetje dikker geworden natuurlijk. Zeg hallo. Je past wel uit je jurk, mens. Nee, dat mag jij nodig zeggen. Je uit je chocoladelaagje gebarsten Magnum. Ja. Zes schatjes. Veronique is er niet. Ze zijn toch ook op 10 en zijn we blijven ze nou? Ik snap er niks van. Hebben jullie die laatste tv-show gemaakt? Ja, hè? Nou, ik heb dus gehoord van een insider dat ze daarna direct in de inrichting is opgenomen. Oh, ja. Nou, volgens mij is ze gewoon naar Australië gevlucht door het schaam. Nou, we zijn nou in Australië, zeg. Wat dacht jij? Er is niks gesproken met de kangoeroes natuurlijk. Wisten jullie trouwens dat ze vroeger een man was? Geschokt te worden! Oh,
eigenlijk? Nou, ik niet hoor. Ik had altijd al zo'n raar onbestemd gevoel bij haar. Zo'n vreemd gevoel in mijn linker kniechakra. Ik wist niet heel last van je knie af. Ik wist wel even van die klapkaart af, van die grote paarse klapkaart. Dat ga ik op mijn neus hebben. Nee, maar meisjes kunnen wel een beetje rolletje maken, maar er zou toch niks gebeurd zijn natuurlijk. Als er niet in de Eiffeltoren is gesprongen. Nee. Wat doe jij weer haar in, mens? Nou, met haar weet je het toch nooit? En dat is ook weer waar. Kan je alles verwachten? Ja. Meisjes, oh sorry dat het te laat is. Dat is wel heel hoor. Wat bleef je nou zo lang, schat? We hebben je zo gemist. Wat kom jij nou vandaan? Nou, ik was aan de fiets, maar mijn rok raakte steeds tussen de fiets. Dus ik denk maar gaan vliegen. Doe weer een stikje op. Maar hoe is het met jullie? Wat hebben jullie allemaal meegemaakt de laatste 2 jaar? Het gaat hartstikke goed, maar laten we daar nou straks over hebben. We hebben nog tijd genoeg om bij te kletsen. Het is wel weer echt van oud om bij elkaar te Ja, heerlijk. Zullen we samen lekker naar een restaurantje gaan? Staken en vreten? Ja, dat is wel waar te zien. Maar eerst dat we een groepsfoto. Ik ga voor. Zij moet weer voor hoor. Nee, wacht. Wat nou weer? Wat hebben jullie met die kruisen gedaan? Heb ik jou in neus wat ik met mijn kruis doe? Nou ja, Nee, schat, ik bedoel je ketting. Ah, die heb ik op laten snijden, schat. ja, ik ook. Ja. Ik ook eigenlijk. Ik draag voortaan een ketting die bij me past. Oh, Mooi. En wat hebben jullie laten maken? Mannen. Oh, zo mooi. Nou, bij mij is het geen kruis, maar een munt. Dat zie ik ook wel, schat. En dit heb ik laten maken. Cecile! Wat origineel! Het is Marty aan het taartje! Hey, maar mij even serieus, we zijn nou weer gezellig bij elkaar. Ik heb toch wel even een fotootje moeten maken, hè? Zullen we? Zal ik het maken? Oh, eerste foto. Nee, niet, we moeten opnieuw. We zijn er weer voor, hoor. Hoe moet dat nog, schat? Oh, Nou ga je grap zijn. oké. De dag des oordeels! Hallo? Ja? Hallo? U hebt een boodschap doorgekregen van boven. Bent u de heilige zusters? Ja? Ja? Oké, u heeft nu verbinding hoor. Sacre sœur, prenez la route de votre cœur. En tot ziens. Oh, we ain't got a barrel of money. Maybe ragged and funny, but we traveling along, singing a song, side by side. Don't know what's coming tomorrow. Maybe trouble and sorrow, but we travel the road, sharing our load. All kinds of weather. What if the sky should fall? Just as long as we're together, it doesn't matter at all. Well, they all have their quarrels and parties. We'll be the same as we started, just traveling along, singing a song. In the morning, peeking over the hill. I bet you sure always has, and always will. Well, that's how I feel about someone